Goedenavond, welkom. Fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. Tijd voor een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag, van zondag 14 december. Het fietspad tussen Renesse en Burghaamstede, echt een toeristische attractie, maar ook voor de dorpsbewoners heel erg belangrijk. De staat van het fietspad is al jaren heel erg slecht en opknappen is dringend nodig. En het lijkt erop dat nu, na jarenlang gesteggel, dat er ook geld gevonden is daarvoor. Ruim 7 ton om het fietspad op te knappen en 20 jaar te onderhouden. Het is niet meer een veilig pad. Het is nu een pad met uitdagingen. Zo kan je het dan nog een beetje verkopen. Maar het is gewoon niet veilig genoeg meer op deze manier. En dit is ook een gebied wat je uit wil dragen als sector. Van joh, kom hierheen, want dit is prachtig. De provincie betaalt ook mee, maar weliswaar is dat met wat tegenzin. Een motie dwingt ze daar min of meer toe. De toeristische sector betaalt niet mee, ondanks de grote belangen van het fietspad voor dat toerisme. Zo'n bedrag hebben wij ook gewoon niet bij elkaar. Dus, en het pad is niet van ons. Het pad is van Staatsbosbeheer. Dus dat ze de gemeente en provincie op deze manier mee willen doen, ja, dat maakt het bijzonder. De Vlakentunnel is vanmiddag enkele uren in beide richtingen dicht geweest. Door een technische storing in de bediening van de tunnel konden slagbomen en matrixborden niet worden bediend. Vanwege de veiligheid ging de tunnel daarom dicht. Het is niet voor het eerst dat de tunnel door een storing dicht moest. De Zeeuwse politiek heeft al meerdere keren bij het Rijk om actie gevraagd om een herhaling te voorkomen. En de nieuwe dienstregeling van de NS is ingegaan, met daarin ook veranderingen voor de Zeeuwse dienstregeling. Zo rijdt er vanaf nu ieder uur een directe trein tussen Vlissingen en Zwolle. Die verbinding maakt een einde aan de korte overstap op station Roosendaal. En de snelle Intercity, die op werkdagen naar de Randstad rijdt, vertrekt vanaf nu een half uur later in vergelijking met het oude spoorboekje. Die directe verbinding naar Zwolle en de snelle Intercity worden betaald uit het compensatiepakket voor de misgelopen marinierskazerne. Het zag er begin deze maand somber uit voor het Zeekadetkorps Veren. Hun schip was vernield en reparatiekosten leken het korps te gaan nekken. Maar het ziet er nu een stuk rooskleuriger uit, dankzij donaties van inmiddels ruim €10.000 en hartverwarmende reacties. Het gaat gewoon echt de goede kant heen. Dit hadden we ook nooit durven dromen. Als dit niet was gebeurd, dan weet ik niet of het Zeekadetkorps Veren nog had kunnen voortbestaan. En mensen doneren niet alleen geld, maar ook spullen. Is gebruikt exemplaar. Ja. Veel plezier ermee. Nou, hartelijk bedankt. Oké, graag gedaan hoor. Ja. Onze schouders eronder en wij gaan ervoor zorgen dat dit weer allemaal goed wordt. En ik ben heel erg blij dat mijn grootste hobby eigenlijk gewoonweg er nog steeds is. Nou, proost. Proost op een heel mooi nieuw korpsjaar volgend jaar. Atelkeetje in Goes is een creatieve broedplaats waar Corrie Fransen al 20 jaar de scepter zwaait en allerlei workshops geeft. Als kind deed ik al veel tekenen en knutselen en heb ik eigenlijk altijd gedaan. Zit gewoon in. Geen kunstacademie? Nee, geen kunstacademie. Dus eigenlijk autodidact? Ja. Tijdens de workshops heeft ze vooral een begeleidende rol. Dus dan begeleid ik je helemaal van stap voor stap tot het eindresultaat. Maar je hebt ook workshops waar ik het uitleg en ik er wel bij blijf om eens te kijken, om te sturen hier en daar. Mensen die dan hebben van kan het niet, of ik heb al vanaf de kleuterschool niet meer gekleid, of noem maar op. Dat je gaat zien dat ze er zo van gaan genieten. Ze is trots op haar atelier en ziet het echt als haar kindje. Ik had absoluut niet verwacht dat het zo'n begrip zou worden in Goes. En de eerste keer dat ook een vriendin kwam, want ik zat op een verjaardag en ze hadden het over Atelkeetje. Ja, dat vond ik zo van, oh ja. Ze hebben het over mij. Ja. Zoals in iedere gemeente staat er ook in Vlissingen een kerstboom. Maar die ziet er nogal treurig uit, vindt Kim de Maat, die vanuit haar woonkamer uitzicht heeft op de boom. Het is een prachtige boom. Hij is heel hoog, 6 meter bijna. Er zit een hele mooie verlichting in, alleen hij is dus niet versierd. En daarom besloot ze haar eigen kerstversiering erin te hangen. En tot haar verbazing haakten meer mensen aan. Eigenlijk fantastisch om te ervaren dat mensen dan gewoon met elkaar samen die bomen op staan te tuigen zonder dat ze elkaar kennen. Dus dan denk ik, nou, dan vind ik het wel heel tof dat we gewoon met elkaar blijven geloven in elkaar ook. En ja, als iemand het leuk vindt om iets in de boom te hangen, dan zou ik zeggen, wees gewoon welkom. En dan denk ik niet dat de burgemeester, die komt dan hier waarschijnlijk aangereden en dan denkt hij zo, ach, een mooie boom. Ja, dat moet nog maar blijken, want de burgemeester beslist uiteindelijk of de versiering mag blijven hangen.
Het was vandaag een grijze zondag met veel bewolking. En ook vanmiddag kwam er veel bewolking voor, maar kon er soms ook nog net even een enkele opklaring voorkomen waarbij de zon zich heel even liet zien in onder andere Vlissingen. Ook vannacht hebben we te maken met veel bewolking. Het is rustig met een zwakke tot matige zuidenwind en het wordt niet kouder dan 4 graden. De wind die blijft uit het zuiden komen en we profiteren van een hoogdrukgebied boven het midden van Europa die ervoor zorgt dat fronten op afstand worden gehouden en dat er van neerslag de komende tijd niet veel sprake is. En met die zuidenwind die morgen matig tot vrij krachtig is, zal de bewolking wegtrekken en krijgen we in de loop van de dag morgen de zon te zien. Ook morgen blijft het zacht met 10 graden. En ook dinsdag hebben we regelmatig zon. Later in de week blijft het voorlopig erg zacht met temperaturen tussen 10 en 12 graden. En voorlopig is er geen sprake van neerslag. En met het korte nieuws en ook het korte weerbericht van deze zondag besluiten we deze Zeeland nu. Nog een hele fijne zondagavond en tot morgen.